dames en heren, welkom bij een nieuwe vlog met onze kerstverse prins Willem. Dit is geen vlog. Wieso is dit geen vlog, Willem? Een vlog is dat ze zichzelf zoveel. Dit is geen vlog. Het slijt hier mijn neus op. Ja, nou speel even mee. Ik speel met me. Ik had gezegd dat ik verlies wel als Game of Prins. Dat klopt. Wat doe ik om soorten? Ja, ik zeg even anders. Ja. Nou, dan, dames en heren, dan vloggen we gewoon alleen, al is dat niet zo leuk. Of, kijk, we vloggen gewoon even. Camille! Maarten, Camille, wat is hier zo vandaag te doen? prinsenreceptie. Mensen nee! Ja, zeker. En waar dan? Ja, hier natuurlijk, in de PNV. Dit komt zo. Natuurlijk kan ik. Hier kom ik allemaal, half 8 en natuurlijk door de receptie, Willy als Keukeleer en Vreugdmaag. Ja, en dames en heren, na de receptie, dan is het natuurlijk zover. Dan is het gekke mol maken. En we hebben het ganse weekend, zoals al met de tent stond. Ja, fantastisch. En we beginnen op zondagmiddag met de Woos. Hey Daan! Hey joh, We hadden net even weg. Oh, heel Ja, Daan, gekke mol dit weekend, wat gaan we doen? Bol maken, soepen, meer maken en genieten. Dat is de zin. Nee, stomme vlog. Tuurlijk. Hier is het vlog. Elke veld meer dat er zin heeft. Dat bedoel ik. Zondagmiddag de Woos, zondag op het Wagenboosviers. Zondagmorgen zitten we in de kerk met een mes. Met een kater. Met een kater. Na de kerk hebben we koffie. Je kent geertjes verkregen, informatie, je kunt het allemaal vinden op de socials. Daarna wordt de kierskop uitgereikt, ook in de tent, na de koffietafel. En daarna in de tent de grote jeugdprinsreceptie van jeugdprins Sig, de tweede en zijn adjudante Mees en Jibbe. Daarna hebben we nog indrinken van de gekke morgen in de tent. En dan is het gekke morgen en brokkendenzaak in de tent. We zien trouwens de plekken bij de repetitie van de revue waar net prins Willem is gefeliciteerd. Dames, maar hier komt zondag ook nog niet hier. Zeker komen we. Allemaal prins receptie. Vertel. Nog eens Willem de Tweede. Ja. Zeker. Hey Emiel, dat komt zich ook zondag, hè? Zondag, prinsenreceptie. Dat komt ook? Half 8. Mooi. Hey, lekker man. Hey, zondag receptie, die is er ook? Geen niet door, hè? Dat bedoel ik.